welkom bij Neet op Vreed. Ze binnen jong, brutaal en gevaarlijk. Een inbrekkersbende terroriseert Haarse Frencher en de politie krijgt ze maar net te pakken. Hoe is dat nou mogelijk? Ik vreeg je het aanstaande man die ze oppakken mat. Er komt zelfs weer een bekende Friesdel, die komt hier op een bank. En dan door het speeltje Roelofs Roulette. En deze band, die jouwen de term Creabea een hele naaie betschutting. Ja jongens, Wessel, wat zie voor is maatje? Wij maken een heel groot schilderij. En dat maken we van Peolitische schilderijtjes. En op het einde wordt Beatrix. Een prachtige Beatrix, hè? Ja. Een mooie afscheids cadeau voor haar. Nou, dat zeggen we wel hoe dat gaat. Het hele programma bezig aan de gang. En dan jelle hoeken met het kleerwezen. Nou eerst de minuut, de Wieken van Friesland in beeld. Je zegt, ze kregen al even de tiertschakelaars, die kwamen voorbij. Het is een van de middels die het inzet wordt om een inbrekkersbende aan te pakken. Deze jonge jongens binnen nou al jaren actief in Haarse Frencher. De politie weet exact waar de inbrekkers binnen, maar kan ze maar dreig aanpakken. En wat de zaak nou zo explosief maakt, een soort slachtoffers weet intussen waar de inbrekkers binnen, want de naam en de foto's die circuleren op internet. Ik praat Jeroen met burgemeester Fred Veenstra van Frenstradiel. Hij deelt in kwarten van die tiertschakelaars uit en heeft een brief gestuurd. Diek Westrik van de politie in Noordwest-Friesland, hij is de opsporingschef daar en met de jongens dus aanpakken. En Bernarde Henris uit Frencher. Want jou was een slachtoffer van deze bende. Wat is er correct bij jou gebeurd? In 1 april vrienden winnen we maar vakantie. En wij winnen onderwijs met een taxibus naar de Etna op Sicilië. En toen worden we bellen dat er inbrutsen weer bij ons. Dus bollen hin ontdekt dat de auto die op de oprit stier, dat die voort weer. We werden liekt in de hoerenkoor, dus die had dat heel snel ontdekt en zien. En die ben in een huis gegaan en die ontdekte dat het hele huis echt over de kap hellen weer. Alle laadjes en bakjes en dingetjes weer nice leeg hellen. En toen heeft hij gauw de politie bellen. En de politie die had het kenteken van de auto opspoord en een burgernetactie starten. En dat heeft het alleen dat jongens in een auto aanhouden binnen in Sasbjerm. Ze zitten dus nog in de auto? Ze zitten eerst die naast de auto, de oren zitten er nog in. Dus de dier dus binnenbij en in de auto aanhouden in Sasbjerm. En dat het richt al laat dat er huisziekingdienst is en dat het meeste wat bij u stellen weer dat weer waaromvonden is in de sliepkamer van de dier. Dus, ja, dus kat in bakjes, hoe je zei, toch? Voor een deel natuurlijk. Je bent blij dat je je spul weer waarom hebt. Ja, het is een heel vervelend gevoel. Het is een heel vervelend gevoel, inderdaad. Hè? Vooral de brutaliteit waar dit maar gebeurt. Dat men de tijd neemt om het hele huis terug te zien. Alle kasten hier, maar alle laadjes weer hier hellen. Je sieraden worden meegenomen, weet je toch een binding maar hebben. Laptop wordt meegenomen, een verschrikkelijk soort documenten erop. Zelfs de externe harde schijf, je denkt dat je veilig bezig bent, maar de computer. Externe harde schijf wordt ik meegenomen. En autokaai van een andere auto die het nog in het hak stier en auto meegenomen. Dus de brutaliteit en de selectiviteit werd dit maar gebeurd, want ze weten precies wat ze meenemen willen en kennen. Ja. En wat ze weer kwijt kennen op die een of andere manier. Nou, dat is maar dan heb je dus vervelend. Twee jongens die zitten dus in de auto, huiszoeking, dus dan weet je van nou, die weer oppakt. Nou heb je een brief bij je. Ja. Die kreeg je deze week. Wat zei die brief? Ja. Nou, de politie heeft alle waardient om die dus op te pakken en dat is slagen. En nadat die jongens onhouden werden, word ik signs in huis van nou, dit is een tropbraak. Hey, je gebeurt wat mooi, fantastisch. Je komt nog wel weer een strafrechtelijk proces achterwaai. En van de week kregen wij een brief thuis dat er de verdachte verder net strafrechtelijk vervolgen willen zullen. Omdat? Omdat staat er net bij. Omdat er net genoeg bewijs is uiteindelijk. Maar het is een heel kort kilbriefje wat je thuis krijgt. Ja, maar geen bewijs, ze zitten in je auto en ze hebben het spul van je thuis lezen. Ja, nou ja, hoeveel bewijs moet er wezen van je idee, hè? Ja, nou dit is dus een verhaal, er binnen meerdere verhalen van in Frenstradiel en in Haas. We hebben daar ook een tabel van maken om te zien van hoe slim het is.
Nick Westrik, we kunnen nog even naar die tabel zien. Die zou het nog. Misschien kun je jou er wat over vertellen. Want het was toen zien 99 inbraken en dat shit dan gigantisch omheen. Naar 186. Het meeste toch wel in Haas, maar ik een soort in French. Ja. Maar nou moet je maar even wat uitlezen. Want hoe kan het dat als je pakt weer in een auto en je hebt de laptop van mevrouw thuis lezen dat je net vers komt te zitten? Ja. Nou, is even een liedje nuance in moet ik er ombrengen. Ik heb mevrouw Krek uitgelegd, een van de vertochten, die komt absoluut naar voren. Dus die is verzetten, die moet zichzelf ook verantwoordelijk voor de rechter. De brief, dat heel ik heb de brief kreeg lezen en die doet heel erg vermoeden. De brief liet niet eigenlijk in dat beide vertochten net vervolgd worden zoeken. Maar een van de vertochten wordt absoluut vervolgen. Ik heb die zaak uitgezocht en die zit ik vast en die moet gewoon voor. Maar het is wel een heel vreemd verhaal. Ja. En het komt eigenlijk bij een meerdere verhalen die ik jaren in Frencher in Haas dat ze haast al zeker weten wat het dien heeft. Ze hebben maar de clues erin zien en toch kunnen ze net pakken. Nee. Nou, als we ze pakken, moeten we bewijs leveren. En mevrouw Suik kreeg al een van de vertochten die naast de auto. Ja, en dat hij net zou tegen dat hij in de auto zitten heeft, dan moeten wij wijzen dat hij in de auto zitten heeft en dat hij bij de diefstal en dat soort zaken en de inbraak belutsen is. Ja, maar had je laptop van in je thuis hebben? Ja, maar goed, die vertochten, ja, die giet ik maar de kloten van Blak, zou ik maar zeggen. Ja, die komt absoluut voor de rechter. Ja. Die orde vertochten, die kunnen we net bij de inbraak brengen. Ja, en als hij ontkent en we hebben geen oorbewijs, dan zit gelukkig uw democratie zijn dat er een vrij voting gaat. Maar toch is het de dagelijkse praktijk liek het haast. Het is heel dreig om ze te pakken. Wat is het dreig om deze groep jongens om die on te pakken? Het is net moeilijk om ze te pakken. Het is moeilijker om het ook op hete daad te pakken. Ja? Op dit moment zit de wedstrijd toch een feest. Ik ben 12 weken geleden ben die aangehouden. Familie is een van de laatste vertochten. Een jonge man uit Haas. Die is in bewaring gesteld door de rechtercommissaris. Dus die blijven voorlopig ook even ver zitten. Maar op een bepaald moment komen ze weer vrij. Als wij klaar binnen maar uw onderzoek, dan kan de rechter beslissen dat ze weer vrij vonden komen. Hangende de rugzaak. Ja, maar waarom is hete data zo belangrijk? Hete data is belangrijk omdat wij op dat moment het volledige bewijs hebben. Ze moeten dus eigenlijk heel in het ruut heen. Je moet een laptop en sieraden om. Graag. Ja. Dat kind toch haast niet. Ik heb mijn collega's al zijn bel je maar, dan wil ik wel een keer met dit is toch gewoon bewijs, dit wat mevrouw vertelt? Jij op een gegeven moment dat er zijn wordt van ja, de politie is nou zo vier dat er oneigenlijke middelen zuiver haast broekt worden om ze dan een keer op hete data te betrapen. En dan denk ik van, wanneer is dat moment er dan? Dit rent al zo verschrikkelijk lang. Ja. En wanneer komt dat moment dan dat je besluit van en nou gaan we er echt achterom? Hè? Dat wordt het dan voor uw gevoel verschrikkelijk lang. Snap ik, ja, nou, neem voor mij aan dat wij alle middelen inzetten op dit moment. Hè. Binnen ons team is het ook prioriteerd. We doen heel soort oorzaken door net. Prioriteerd in de zin van de wenninginbraken is echt prioriteit nummer 1. Dus zet je hem alle mensen op in? Nou, alle mensen met uitzondering van de noodhulp, dus de auto die altijd aanwezig moet, zetten wij een heel soort mensen erop in. Uw motorrieders zitten volle midden bij de dik vanwege het feit dat wij alles zetten om je willen ze pakken en dan moet je dus maar... Ja. Graag. Ja. Wat zet je er, kun je er eens een voorbeeld van nemen? Want ik heb een bericht hoe dat je hem lokhoezen hebt. Nou, lokhoezen is een groot woord, maar wij hebben technische middelen inzetten in verschillende huizen in Frencher en in Haas. Ja. Waar de mensen op vakantie binnen. We hebben een PMS die we in 4 weken in Australië daar. Daar zetten wij middelen in de wenning om op het moment dat de daders erin breken, dat we ze pakken kunnen. Ja, dat ze op hete daad betrapen kunnen. Ja. God, dat gaat wel 4. Ja, maar goed, dat zou ik graag ook ze hebben. Ja, dat zit je dwars, hè? Dat zit je persoonlijk ook dwars. Dat zit me persoonlijk dwars, ja. Sliep je de nacht net van? Nou, dat is een groot woord, maar ik wil er net zoals wekken van, ja. Want het gebeurt dus in jouw gemeente, Wagemaster. En dan krijgen wij zo'n brief. En dan zeggen ze, ja, doe maar per tijdskakelaars en dan zet het lucht aan. Is dat nou de methode waarom wij wagens veilige vielen matten? Nou, het is in ieder geval een onderdeel van het beleid om je veilig te vielen. De politie doet er alles aan om de inbrekers te pakken. Nou, dat had Westrik correct verteld. Ja, maar dan is de inbraak al pleeg. Dan is het kweeën al west en dan haal je de emoties die we correct hebben. Want er is helemaal niet in je hoes komen. En dat is natuurlijk... Dat is net fraai, dat viel net goed. Dus de mat wordt aan die worden. En wanneer wij, als gemeente, zitten wij net achter de inbrekkers aan. Daar is de politie voor. Nee. Maar wij kunnen wel van u als gemeente zeggen van nou, burgers moeten zich in onze gemeente veilig voelen. Wat kunnen we daar nou aan doen? En wij kunnen in ieder geval de burgers adviseren over hoe beveiliging is, maar goed hangen sluitwerk. En om dat nou wat te stimuleren, zijn we ook er een bedrag voor uit. Wij kepen 1000 van die tijdskakelaars en van nou komen de mensen binnen die auto helien aan de balie van het gemeentehuis. Hier dat jou geholpen in dit geval?
Nee, we hebben keurig het schakelaar aan. Dus dat zo is net geholpen. Hè. Maar wat denk ik wel geholpen heeft, is de super alertheid van uw bollen. Ja. En de snelle reactie, plus de burgernetactie. En dat heeft dus geholpen. Ja. Dat heeft geholpen om de dieren de zon te houden en om de spullen weer om te krijgen. Wat heel jammer is, hè? Wat heel jammer is wij weten als politie dat er heel soort mensen wat zeggen. En vaak de oordags na de weddingenbraak komen wij vaak met een buurtonderzoek. En dan jaren we vaak voor de buren, ja, ik heb inderdaad juist een vertochte auto's, of je traai man, die jaren je net. Ja, wat lezen ze uit? Misschien kun je in dit voorbeeld uitlezen hoe zij te werken. Want daar wij hebben wietwaardig hebben wij bekendmaken dat wij de hondentelefoon hebben, hè, de zogenaamde inbrakentelefoon. Die we in Haas bekend, die heb ik in Friesland bekendmaken. Dat noemen we het gelukkig een heel soort belt en steeds meer. Toch mensen die de hoen uitleten en die zorgen wat vertos? Maar net alleen de hoen uitleten. Ik hoor mensen die wat vertos zorgen. Bel je alsjeblieft. Die telefoon is 24 uur daar is bemand. De eerste lijns auto, dus de noodhulpauto, heeft het altijd bij hem. En laten we eerlijk wezen, mensen, op het moment dat wij die telefoon giet en we krijgen een melding van een hete daad, dat is gewoon het mooiste wat er bij de politie gebeuren kan. Ja, we die krijgen pakken kan. Ja, dat snap ik, dat jou dat willen. Maar ik wil wat meer duidelijkheid hebben over de jongens die dat doggen. Ik krijg al, het is een jonge groep jongens uit Haas en uit Friesland. En jouw kinderen? Wij weten wie het binnen, Hoe ken dat? Hoe weet je dat er die jongens binnen? Oh, die namen we hebben maar correct op een hichte van dat er inbrutsen wie nog in de naam ik al via de Twitter terugkregen. Dan zag je dat dus op Facebook. Er had een horecaondernemer in Haas het na een inbraak al die naam op Facebook zetten. Hoe ging je hem daarmee om? Want het is nou een hele andere dimensie krijgt. Het mensen rennen ze gewoon letterlijk in het lief. Ja. Als ze daarna weer op straat komen. Ja. Ja, ik ken het net voorkomen. We kennen allemaal alleen mensen vreden. Oppakken. Ja, graag. Ja. Als nou de telefoon ging, ben ik fut. Dat wel. Maar we kennen alleen mensen vreden hun zoenen verstanden te broeken. En net voor al je rug te spelen. Hè. Want dat luidt op de loer. En daar ben ik echt heel bang voor. Nou, daar ben ik verhaal bekend in Haas. Ja. Kun je uitlezen wat ze daar, wat voor loeren je deed? Nou goed, dat er inderdaad mensen met een honkbalknuppel onder de bed lezen, een stuk ijzer met achter de doorsteen hebben, dat soort zaken meer. Ja, maar ik kan oproepen on misschien oud mariniers die bij elkaar komen worden. Dat verhaal weer bekend. Ja, naar aanleiding van het Facebook. Kun je het je vaststellen? Dat deze mensen die weten, ze hebben alles van mij peethoorn. Ze hebben een autostel en dat ik ze dan zeg en ze hebben genoeg knaken. Ja. Dat gebeurt. Ja. Tuurlijk kan je vaststellen. Ik bedoel, dat gebeurt vaak in de emotie. En als zo'n die ook komt, dat is gewoon vreselijk. Ik bedoel, de politie heeft het net, of de minister van Veiligheid. Het is een high-impact crime. Ja, het is benoemd als een high-impact crime. Dus landelijk zoend wordt er prioriteit dat iemand aan de wenningen braken. Ja, die stijgen ik. Die het ook zo. Als die in de hoes krijgt, dan maakt hem een klapje aan. Ja, nou, je mag hem aanhouden. Als er hem verzet, mag hem een klapje aan. Ja. Ik wil dit even vragen aan jou, Veester. Want daar komt toch een punt van veiligheid. En ik veiligheid in Zand Mierskip. Ik ben net hele grote sterren, meestal met Kimmerkoor. Ben je al benauwd ervoor dat ze, liekers in Sint-Niek, als ze de straat op gaan en dan zelf maar, omdat de politie het net slaagt, om dan zelf maar de veiligheid te garanderen? Nee, ik ben er net benauwd voor dat in Friesland of in Haas gebeurt. Dus ik heb geen enkel signaal dat er initiatieven binnen. En toch datgene wat de politie doet en wat de gemeente doet, bezieken we dat ik te voorkomen. En we proberen mensen handvaten te aan dat ze zelf wat aan kunnen. Die telefoon bellen, dat hangen sluitwerk enzovoort. Als er ergens een bosje of een BMI-paad zit voor een huis, dan ben ik nog bereid als gemeente die te kappen zodat het huis in het zicht komt. Dus we willen dus van alles aan het wan om daarmee te voorkomen dat mensen zelf gekke dingen doen. Ja. Nou, jij die verhaal van de politie die het haast net verslept, die het alle mensen inzet, dat maken we dan maar leuren. Wat is jouw gevoel nou, aan het eind van de rit? Nou, ik vind het verschil tussen het werk wat de politie doet en datgene wat er dan van justitie uitgaat, vind ik nog steeds gigantisch groot. En wij hebben, zo'n bewondering van het werk van de politie. Ik kreeg het weer adequaat en snel en ze dienen wat ze doen moesten. Maar dan denk ik, ja, als ze dan toch net strafrechtelijk vervolgen worden, ja, wat smiet het dan nou weer op, hè? Steen ze daarnaast maar 14 dagen weer in de stad. Ja, daar ben ik wel wat benauwd voor, ja. Kun je mensen liepen? Nee, dat valt daar. Ja. Maar gewoon het idee. Het idee is gewoon heel frustrerend. Ja. En jij dat ik om je heen in de stad van mensen die hetzelfde mooi maken als jou?
Nee, dat heb ik nog net budget in de stad, maar het is nou twee deze brief staat thuis krijgen naar uw gevoel op dit moment wel. Ja. Want wij hebben heel veel mensen gevraagd, wil je daar wat over vertellen? En heel veel wie ik benauwd. Ja. De bedreigings en dergelijke. Okay. Waarom ben mensen zo angstig voor deze groep? Ja, dat weten we dus eigenlijk net. Hè. Het is een groep jongelui. Hoe oud ongeveer? Ja, variërend in leeftijd van schrik net van 15 tot iets in de 20, 24, 24 hier. Dus het zijn hele jonge gasten en ze gaan voor het snelle yield. Hè. Dus vooral sieraden en dat soort dingen meer. Wij hebben geen aanwijzingen dat deze lui knapen een rankeneus binnen of wat dan ook. Nee, dat net. Nee. Nee. Maar er zijn wel een paar zaken van val. Weet je waarom ze het nodig hebben? Verslaving. De ene is gokverslaafd, de andere is misschien drugsverslaafd of dat soort dingen meer. Er moet door een yield komen. Er is blijkbaar geen werk. Ik heb geen diepgaand onderzoek naar die. Nee. Maar dat is wel bij een aantal van die knapen is dat dan wel. Ja, het werkstuk om wat er stellen wordt. En dat is wel wat snel handelbaar is. Ja. Maar dat maakt het dus. Hè. En dan komen we aan het eind. De komst van Jem Grutter om ze te pakken, want ze matten dat. Hè. Ik wil je graag uitnodigen als je ze al leren want dan sliepen de mensen in de Frans en Haas wat makkelijker. Wanneer denk je dat er een moment komt dat je zegt? Koek dan mijn antwoord op Jan. Nogmaals, we binnen op de goede waai en het gaat heel moeizaam, lijkt het wel. Hè? Maar het feit dat de 9-jarige meneer uit Haas nou in bewaring niet is, en de rechtercommissaris, ik zit, ondanks het geval dat het bewijs meegeren weer, dat wij toch van, nou, ik weet het hij roemt een boeren maar stellen wordt, hè? Nee, deze roem erbij. Oh. Ja. Dus, maar hij is toch in bewaring niet. Dus ik justitie, let Shen van jongens, we vinden de zaken dermate ernstig, die gasten moeten achter de door. Nou, en zo lang mogelijk. Ja. Je hebt een tegenhaak van je verhaal. En laten we hopen dat er een eind komt aan die inbraak. Want het is heel ingrijpend, kan ik me vaststellen, dat bij gebeurt. Ja, aanstaande minuut een oproep voor een programma waarmee je dwarp op de kaart zetten kunnen. En nu naar de Creabea-band van de Mietskwallen in Weesum. Ja, hoe liet het je reis, jongens? Hoe gaat het Wessel? Goed. Ja, wat maakt het zo? Ik maak je nou de helft van haar gezicht. Kist hem even naar die camera te wijzen? Til hem maar even op. Jongens, dit is een mooi blauw ei. Het ziet er prachtig uit. Daar heeft er wat talent voor. Ja. Hey, hoe heb je dit nou betocht op Squallen? Vertel eens. Ja, eigenlijk kwam juf mooi. Nou, ja, juf. Sorry. Juf, hoe heeft ze mooi kregen hierin? Nou, eigenlijk vonden ze het wel heel leuk natuurlijk, even een keer op televisie. En we moesten het voor de koninginnenmaat zien. En Google is gewillig, zei ik dan altijd. Dus toen kwamen we weer op dit idee. Ja. Want wat is het? Hoe heb je hem dat opdeelt, dit portret eigenlijk? Hè? Via Google hebben we printen. Dat hebben we in vakken tekend. 18 vakken, hè? Ja. 18 vakken, 18 ben. Dan ben ik nog wel, jongens, hoe gaat het er? Ja? Waar het de lippensteeds van Beatrix? En het hier, waar het die? Ja. Is er wel wat lak in die? Ja? Dat zit altijd mooi. Hey Marije. Dat is Marije, hè? Ja. Ik mocht geen moeilijke vragen stellen. Hè? Hoe de naaie koning. Wat vies er eigenlijk van dat wij een naaie koning krijgen? Nou, ik ben eigenlijk wel blij met Beatrix. Ja, waarom dat? Ja, ik denk dat een man toch oor ideeën heeft. Nou, vertel eens. Ja, ik weet het, maar dat is toch het oors, denk ik. Iedereen heeft zijn eigen ideeën. Denk je dat we nou aan z'n allemaal een mooie sportauto krijgen? Nee, dat denk ik niet. Dat speelt iets wel, maar... En Doos is daar missen trouwens. Ik moet even een beetje... ik kom even achter je steen, want ik ken net zo 4 uur... Ze is daar missen? Ja, wel een beetje. Waarom dat? Nou, ik ga haar één keer niet echt, joh. En het lijkt me echt gewoon een aardige vrouw om echt een keer maar te praten. Nee, heeft haar dan zoen? In Franeker. Oh, ja. Heb je dat leuk? Ja. Heeft ze een handsjoen of zo? Weet ik eigenlijk niet meer. Was dus even zien, letten naar die camera, hoe mooi dat is. Ik zeg al dat er wat een patroon in komt. Juf, hoe hebben ze nou eigenlijk erop praten deze week op Squallen? Nou, ze hebben natuurlijk het uitreden zien dat ze erover vertelde. Hebben we in de klas dat zien met juf Francisca. En dan heb je het even nog even een stukje skiertnis. En je hoort wie nieuwsbegrip en dat gaat altijd over het nice. En dat wie nou natuurlijk ook kennen in de Beatrix. En dan hebben ze een tekst en een filmpje en vragen. Dus daar hebben we het door aan. Okay. Ja. Ik wil even de vingers omheen, jongens. Waar wil graag... waar zullen we Maxima hebben? Even een hand omheen. Maxima als koningin. Zit die in?
Ja, Maxima. En waarlever Willem-Alexander. Oh, Ja, toch wel, hè? de man, ja, hè? Ja. Een echte koning is toch echt wel toch wat echter. Is toch wel stoer. Waarom? Waarom moest de koning, hè? Ja, meer mannelijk plaat. Meer mannelijk praat. Zoest er zelf wel koning wezen willen? Nee, Nee, dat net. nee. Waarom net? Nou, dan ben je al een keer bijna net met boatie en zo. Altijd beveiliging om je heen. Ja. Die heb je niks. Maar het gewoon maar wisselblauw, hè? Ja, Ja, lekker voetballen. ja. Hey, je moet er nog even flink aan de gang, denk ik. Of ben je... Ja, het zit al aardig, hoor. het is nog nooit zo snel gang, maar ik zei ze. Oh, in de klas, Ik nou. best genoeg. Als ik je dit Sadella, we hebben er een camera boven hangen. Ja. Dan kunnen we prachtig zien hoe Beatrix ontstiet. En nou ja, wat we ermee doen, dat zie je van wel. Ja, wat we Heb je zien. wel een idee? Nou, wij hier in het Rikkelhuis van eerst dachten ze, nou gaat het echt naar de koningin. Maar ik zei, nou, dat misschien lukt Nou, misschien net. shirtsen. Misschien shirtsen. Nou ja, nou is dan hing we het op een mooi plakje op squallen. Komt altijd goed. Ik wil nog even een oproep doen aan de meesken, of de squallen thuis. Want de banditje of de juffen. Check uw jongerenprogramma. Die wil echt graag van dit soort mooie initiatieven hebben om te filmen in het programma. En dan komt Reinoud Ritsma misschien wel op squallen. En als die ziek is, nou dan kom ik wel. Vind ik wel leuk even op squallen. Zeg dan even op check@omroepfriesland.nl of op de Hives-pagina. Hey jongens, zeg je mal daar wat gebeuren? Er gebeurt wat, hè? Ja, de mystery guest. Ja. Dus daar gaan we even in. Komt Zal ie? je mooi dan? Ja, zal even mooi dan. Wessel de mooiste eerste vraag stellen. Wessel de mooiste eerste vraag stellen. Zit u op een sport? Nee. Oeh, een onsportieve vrouw volgens mij. Denk ik zelf wel eens in. Heb je nog een vraag? Ben je al in het Nijs geweest, Aurone Wieke? Afgelopen week in de krant wel, maar op televisie niet. Ik heb wel een idee, want dit is volgens mij een politica die het heel soort praat. Want je mag alleen nog maar ja en nee zeggen. Weet je dat? Nee. Niks? Ik denk, nou, misschien is hier nog een achter die dat weet. Heb je ook nog een vraag? Zit ze in de muziek? Nee. Ben je al wethouder van Ljouwert? Ja. Is het Thea Koster? Ja. Ja, ik zeg het. Nou, applaus voor Thea Koster. Hoi. Hoi. Hey, ik zeg het. Ja, ik zeg het. U is een grote Iris Kroes fan. Ja, klopt. Ja, dat heb je toen nog een keer, hè? Ja. Leuk, nou, welkom. Dankjewel. Ja, het is een bank, hè? Dat vind je een harde vrouw die net zo van, toch? Ja, nee, maar het gaat prima. Oké, zo. goed. Ja, nou, leuk. Ja, dat is even wat oors, hè, als vrienden hier. Ja, zeker. Heel wat anders. Ja, het ziet er mooi uit. Ja, Ja, en een noffelijke bank. Ja. En wat pittige vragen. Oh jee. Ja, dus draai maar. Ik mag draaien, hè? Ja, Is het alles, joh? ja, zeker. Oké. Ja, maar wat is het, Jo of Do? Wat mag ik zeggen? Do. Ja? Ja. Oh, oké. Dit is een witte vraag. Dit Ja. gaat over maatschappelijke dingen en zo. Oké. Het is een bloot een drama om jou binnen te komen in de spits. Ja, dat is toch wel een vraag aan een wethouder verkeer en vervoer. Ja. Nou, als je kijkt hoeveel we op het moment doen in Leeuwarden, dan denk ik dat het op het moment nog wel lastig is om Leeuwarden binnen te komen. absoluut, we zijn overal aan het werk. Alleen, als je die vraag over 2 jaar stelt, dan moet ik toch wel kunnen zeggen dat het een makkie is om Leeuwarden binnen te komen. Want we zijn nu op zoveel plekken aan het werk, het moet gewoon beter worden. En een daarvan is het Europaplein, hè? Ja, een ervan is het Europaplein. Een leuk plan, Ja. maar een heel soort mensen vonden dat net leuk, toch? Nou, vooral de directe omwonenden. Die willen dat plein natuurlijk hartstikke graag zo houden als het is. En dat snap ik ook helemaal. Alleen als je kijkt naar de doorstroming en je zegt, ja, waar gaat het nou langzaam? Op de Heliconweg staat het verkeer nog steeds vast. Dus ja, dat plein moet echt makkelijker worden voor automobilisten. Dus we gaan vast een middenweg vinden waarbij het plein er nog prachtig uitziet, maar waarbij die auto er ook makkelijk langs kan. Ben met jezelf altijd in los? Europaplein, elke dag. Ja. En hoe lang wordt dat? Nou, dat valt wel mee. In de spits duurt het wel een minuut of 10. Je kinderen omheen sloepen, hè? Trouwens een weekend. Ja, dat kan wel, maar dat is niet de bedoeling. Nee, dit heeft mij eens een keer €100 kosten, een boete. Draai nog maar een keer. Want dat verkeer, ja, er zijn toch wel meer leuke vragen te stellen natuurlijk ook onder wethouder. Ik zal hem pakken, hè. Dus. Ah ja, ik zit er ook middenin trouwens. Wat is die favoriete tv-serie? Nou, dat zijn er eigenlijk een heleboel op het moment. Maar Borgen was toch wel echt mijn favoriete televisieserie. En The Killing. En die 2 kan ik nog steeds niet tussen kiezen. Maar ik heb The Killing 3, deze kerstvakantie, elke dag 1 uitzending gekeken. Meer mocht niet. Want anders had ik ze in 1 avond allemaal gezien, denk ik. Even duurlijk, want ik zit in de eerste serie. Ik ben op aflevering Sontje. Wat is het voor serie? Het is een hele spannende Deense serie. Waarbij er in de eerste serie 1 moord opgelost wordt. Verdeeld over 20 afleveringen. En toch blijft het elke aflevering ontzettend spannend. Want elke keer denk je, die is het. En die is het dan toch weer niet. Ja, en Sarah Loentin, dat is de haatregspeler, daar heb je wel wat van. Ja, vind ik. nou ja.
Dat zwarte hier. Ja, vind je hem ook? Nee. Sprekend hoor je hierachter. Ja, nou nog een oren trui, hè? Nou nog een oren trui. Ja, Smeetstrui. Die trui van Sarah Loente heb ik al eens van gezegd dat ik hem aan zou doen. Alleen al omdat ik zo'n grote fan was. Maar op mijn werk in een trui verschijnen, dat is er nog niet echt bij. Nee. Nou, dat kan toch wel? Ja, wel op een vrijdag bijvoorbeeld. Maar niet als ik een opening moet doen of... nee. Nee, oké. Nou, Sarah Loente, die gaat even aan de kant. Draai maar trouwens. Zie je zo'n televisie? Nou, ik heb er eigenlijk heel weinig tijd voor. Maar in het weekend probeer ik wel lekker even op de bank te hangen en televisie te kijken. Heerlijk is dat, hè? Even zien. Welke politieke functie is die grootste ambitie? Dan vraag je naar een politieke functie. Want ja, mijn grootste ambitie was altijd om ooit nog het 8-uur-journaal te lezen. Dat leek me echt geweldig. Oh? En nou zit ik in de politiek. Dus ja, als je me vraagt wat zou ik nou ooit nog eens willen doen, dan is het dat. Ja, want... wie is jou toen in de politiek komst? Nou, ik ben nu 34 en ik zit al 11 jaar in de politiek. Ja, ik was ooit jongste raadslid. Ja, politiek dier. Ja. Maar wat is dat om als jonge vrouw te kiezen van nou, ik wil eigenlijk net opstappen of weet ik veel wat. Dat worden dingen die mensen van die leeftijd door. Maar ik wil de politiek in die huddebankjes en dat huddenspul. Ja, dat is wel een bijzonder besluit. Maar het trok me eigenlijk altijd al. Ik heb als 17, 18-jarige meegedaan met het Fries Jeugdparlement. En daar is het eigenlijk al een beetje begonnen. En sindsdien heeft het me altijd wel gepakt. En het mooie van politiek is dat je direct invloed hebt op je leefomgeving. Dus als je een besluit neemt, dan zie je ook het resultaat daarvan een week later, of een maand later, of een jaar later, als het gaat om een plan als het machtsgevoel? Nee, het is vooral voor mij betrokkenheid. Dan loop ik door zo'n stad en dan denk ik, goh, dat moet toch anders kunnen. En dat je daar aan mee kan helpen om dat dan ook anders te maken, dat is voor mij altijd wel een drijfveer geweest. En verder, de politiek in Den Haag, want daar zie je natuurlijk echt jonge, vlotte mensen met ervaring, zeker bij het CDA. Ja, ik zeg al, politieke carrières kun je gewoon niet echt plannen. Want elke 4 jaar moet je weer gekozen worden, daar begint het al mee. En sommige functies die wil iedereen wel natuurlijk. Dus ik kijk elke 4 jaar maar wat er op me afkomt. Maar ben je wel eens vregen? Ja, ik ben wel eens gevraagd. Ja. Maar ik vind zelf zo... Wat voor positie? Nou, bijvoorbeeld om het Kamerlidmaatschap aan te gaan. Dat is mij wel gevraagd. Ik heb ook een keer op de lijst gestaan. Maar ik heb altijd heel bewust gezegd... Ik vind lokale politiek nu nog zo leuk. Ik ben nog maar 3 jaar wethouder in Leeuwarden. En dat wil ik echt nog wel een paar jaar doen. Ik leer elke dag nog zoveel. Dus ik heb geen haast. Ik ben ook nog hartstikke jong. Oké, nou draai ik maar. Volgens mij komt het meer tijd om de killingen te zien. Ja, een joker. De joker, ja. Ik zal hem even pakken, ja. Want dat zien we nog even ziekje. Nou, welke vraag ik dan? Oké. We bist ontevreden noer had het kind hoe die uiterlijk. Nou, wat een leuke vraag. Toch wel een van de wat een leuke leukste vraag politica's of televisie. Nou, ik zou nog wel wat langere benen willen hebben eigenlijk. Nog langer? Ja. Ja. Goedemorgen. Ja. Waarom? Nou, ik ben wel lang, maar in verhouding zijn mijn benen toch korter dan de rest. Dus ja. Maar als je er binnen, natuurlijk ex-journalisten, die praten wel eens over van... goh, wat is nou eigenlijk een leuke vrouw in de politiek? Nou, dat komt Thea Koster wel vaak naar voren. Maar denk ik toch de verschillingen. Is dat leuk? Nou, weet je, ik vind het wel goed. Ik vind het wel belangrijk om er gewoon goed uit te zien. Want je bent gewoon een publieke figuur. Dus ik kom vaak eens in de krant of op televisie. En ik vind het wel belangrijk dat mensen dan zeggen... goh, die ziet er verzorgd uit. Maar ja, of het nou echt belangrijk is of anderen je leuk vinden, dat maakt me niet zo heel veel uit eigenlijk. Nou, daar lukt niks van. Je ziet er altijd prachtig uit. Nee, maar dat vind ik ook leuk. En ik zeg ook altijd, mijn hobby is toch wel kleding en winkelen. Dus ja, in die zin komt dat ook goed te passen. Dan heb ik nog een prachtige winkelstraat in Leeuwarden. Nou, precies. Leeuwarden is daar uitstekend geschikt voor met de mooiste straat van Nederland. Dus ja, volgens mij kun je hier te kust en te keur. En dat is ook wel mijn hobby. Dus ja, dat je dat soms terugziet in mijn werk. Dat vind ik ook leuk dat mensen dat opvalt. Maar voor de rest, ja. Ach. En een keer aan het mooie, hoe heet ze ook weer, Mona Keizer? Ja, Mona Keizer. Die blonde. En dan ben je hem, hoe heet het? Wat is de kwestie van duo? Een blonde en een brunette. Die dan, nou, ik weet... Hoe heet die nou? Heepje en Heepje? Ja. Ben die dat? Nou ja, maar dan een leuke versie. En dan kun je hem de politiek veroveren. Hey, het zit erop. Nou. Bedankt, dit wie in de vragen. Snel gegaan. Ja, en misschien zullen we nog in Den Haag een keer. Wie weet. Okay. Ja. Applaus. Ja. Ik moet in die kamer zien, want wij jou even een minuut voor een collega van mij. Voor het programma Doch het van die Dwarp. Ja,
Geert, dat ik daar nog eens in het programma heb. Roelof wat neer. Dat is voor mij dan, om bij die te wijzen. Nou, ik ken voor mij. Maar ik vreeg me, dat is toch het programma dat wordt er elke keer nog mooi dan? Ja, nou, maar daar gaan we vanuit. Maar de minuut erin. De minuut erin, oké. Nou, dan gaan we vanuit dat het Dwarpen er graag mooi van willen. Na 2 jaar succes, moet een 3 jaar dat nog een keer worden. Maar we hebben wat let begonnen, door omstandigheden met de campagne. En toen dacht ik van, een minuutje bij Roelof. Daar kan ik de Dwarpen oproepen. Toch mooi, en toch het van die Dwarpen. En dan is het beste voorbeeld de man die mooi die net, hè? Jan Wagenaar. De Westerijn. Mooi de Westerijn. Vertel eens, wat wie dat van je Mondero Marten dan? Fantastisch. Het is een historische week in het bestaan van de Westerijn. Dus ik ken net oorzaken. Nou, en daar ben wat historische week in West. Alsjeblieft. Ja. En er zijn een hele paar mensen die weten er nog alles van. Ja. En ik moet zeggen, het is onvergetelijk, dus gewoon meedoen. In je wat? Verbinding. Ja. Mensen komen dichter bij elkaar staan. Je kunnen mensen makkelijker aanspreken. Als er eens een putje in het dorp gebeuren moet, jou kennen ze beter. Ja. Geweldig. En Geert, iemand wil woonwezen aan die camera? Nee, dat hoeft niet. Wij helpen ze wel. Dat komt heel goed. Zij hebben geen enkele ervaring met de camera. Maar wat heeft het fantastisch dien. En dat is die verbinding met name, met waar ik heel grutsk binnen. Even een website nog. Even een website, even mailen naar dwarp@omroepfriesland.nl. Maar zo moeilijk is het net. Mensen kunnen mij gewoon bellen, dan noteer ik ze. Oké, nou dat doen we, dat krijgen we nog wel van Geert. Hey, Tigger, dank je. Succes ermee. Dank wel. We hebben wat te zien in de Vat hier, hè? Ja. We beginnen 23 april. Ja, oké. Hey jongens, hoe ligt het met hem? Ja. Ben je hem clear? Nou, lees het Del, want ik ben wel heel benijd hoe het eruit ziet. Je hebben een mooie volgorde afsprutsen. Kom er eens maar een bij, ik even zien. Dit is... Nou, dit is dus Beatrix in wording. Dat we dat nog zo zien maken. Ja, nou, je kan haast even zien wat dit wordt. Ze zijn er nog even mee bezig. We hebben het oefenen, maar dat matslag je in een minuut. Dan kan ik even zeggen dat jou een oproep dwang kunnen. Dat kan dan eventjes naar mail sturen naar neetopvreed@omroepfriesland.nl. Dit wie neet, ontnij Wiekevreed en geniet nog eventjes van Bea. Jongens, je met super dingen, hè? Jou jezelf maar even een applaus. Vind ik wel. Vind je dat goed?